Kapitel 21. Miere verschiedene Welten. Zoals vele van ons kon ik leicht in mijn ene wereld zo ingewikkeld worden. De problemen waar ik ha en het ziel waar ik ha im leven proberen te bereiken. Maar ik moet me denken helpen. Dat jeder persoon in mijn familie ook ihre ene wereld ha. Ihre ene kampen, ihre dromen en ihre dagelijkse levens. Weet, ik ha uitgevonden dat de sleutel in mijn ene heim geestelijk vandaag te zijn. Als me met jeder einem van eind, de vrouw en de tjinger, en ihre wereld ook te verbinden. Wanneer ik ook niet immer volkomen was, zien dit, zo is mijn ziel doch immer en mijn ene familie ook van Heilige Geest geleid te worden. Ik probeer zo zeer als ik kan, uit mijn wereld eruit te stoppen en aan jeder eind van ihre wereld aan te stoppen. Ten aanvang, als ik ging weer dit niet leicht. Als ik in de ambulancearbeid schaft, dan moest ik in mijn wereld naar mensen uitgaan, zum Beispiel die zich dat leven genomen hadden, naar zware eiglaks, waar Miere omgekomen werden, en naar mensen die een geweld geleden hadden, en nog veel meer andere slammet. Wegen deze troubles zo groot zou, had ik een zware tijd mijn vrouw te verstaan, wanneer ze ihre troubles als een mama im heim te mij vertelde. Jo, ik schaft met grote zaken, met dood, zware verlatsingen, en zij probeerde Tjinger te leren ihre zaken op te riemen. Ik wist dat zij handelt met welke dingen im leven, en ik probeerde dat niet klein te maken. Dat weer bloos nog mal zwaar, terug te switchen van mijn arbeidswelt naar de tussische welt. Dat weer ook krijgt zo met jeder eind van mijn Tjinger. Als zij klein weer, schijnen ihre schuldproblemen klein te zijn en geen dat waar ik bij mijn arbeid ervoer. Maar ihre problemen weer zeer groot in ihre welt. En dat is ook recht. Wanneer ik in ihre schuld was weer, werd ik me ook niks anders geveld ha. Zo ik moest een weg vinden in ihre welt te leven. Dat ik ihre troubles, ihre wens, ihre zicht, ihre ziel en ihre droom van ihre aanzicht ook zijn kan. Een sleutel daarvoor weer leren werkelijk dort te zijn wanneer we taub werden. Alle ouderen hadden deze troubles en haar zaken die naar ihre opmerkzaamheid brachten alle dag. Ik weer niks anders. En in maat van al dat moest ik mijn ziel omanderen. Leider als bloos vriendelijk kijken mijn kop dukken en mij zodanig dat ik weer door en ik hoorde aan, wanneer zij vertelde, werden ik duizenden gedanken in mijn kop shuffled. Moest ik nu verval mijn ziel zaten op dit moment, met deze persoon, met wem ik nu rots taub weer. Ik zie dankbaar dat ik dat al zei geleerd ha. Mij dat schijn, een moment te zijn met mijn familie, dat is een van de grootste vrede im leven. Wanneer du de entscheidung maakt, verval en jeder van die mensen die du leefst ihre Welten aan te gaan, wordt die dat ontvangen zeer schijn te gaan. Ik ha kunt dat leven der geen kind zijn uur zijn, en op een weg met mijn vrouw verbinden, waar ik niemands droomde wat mogelijk zijn. Ik neem deel in zich, en ik help in derge verlust te gaan. Als ik in mijn ene wereld ingewikkeld blijf, dan wil ik mijn Tjinger beleren en ihre problemen bloos kleiner maken. Nu aber ha ik de vrede met een taub durch het leven te gaan, en ik ha kunt, sogar durch ihre Jugendjahre ganz nou blijven, te jeder eind van mijn Tjinger. Wanneer we niet oppassen, zijn we alle bloos onze wereld, en dat maakt ons bloos miserabelig. We feilen ons aber veel dollar erfällt, wanneer we wieder checken als onze ene jankerschen bedürfnissen. De waarheid is, dat om in dien heim dat geestelijk van onze leven te leven, moet in Miere wel te leven. En we moeten alle bewust ons aanstrengen, om in die persoon er wel aankomen, met wem we dan groots taub zijn. Bijzonder erkenntnis. Heilige Geest geeft die bijzondere erkenntnis, wanneer dat bij die familie komt, besonders beim Tjinger opdrag. Zum Beispiel, hij wordt die dat wijzen wanneer een van die Tjinger te kampen heeft. Tjinger gaan durch tijden waar du niet genoeg wijzer is, en ouderen kennen niet immer alles weten wat de Tjinger doen. Dan fehlt ons dat aan Heilige Geest, om ons leiden. Hij helpt ons ook verschutst te beden en leidt ons krijg de rechte vrouw te de rechte tijd te vrouwen. Mijn mama is een goed bijspel van ouderen die zich laten van Heilige Geest leiden. In mijn familie weer we 5 jongens.
En als we jonger waren, en de jugendjaren, schijnt het zo, Mama wist immer, wann een van ons wat deed, wat we niet hadden zullen doen. Een van mijn broers had een lus marihuana boven am onderbeen am tjala van ons huis verstoken. Op onkast, zei Mama, dat ze wist dat we wat aan ons huis, wat niet aangeheerd, en zij wilde het vingen. Wie checkte verwonderd toe, als zij nu de kraakte toefel am onderbeen ging, no zijn. En door een stoel Äwasat, en no hech lang om dat nemen. En dan ging ze gelijk naar de bootstoof. Mijn broer roep nog ging aan en zei, Mama, doe niet, wacht. De zag wie, hij verkauft dat en hij wie een handelsdrijver en zo geld schuldig. Maar voor hij door eend wat met doen kon, had Mama dat alle durch im toilet geschickt. Een andere mal wordt gelijk nu een van mijn broers de schuiflade geleid, wo ze een verstookte onmoralische pas vond. Als zij te arm daarvan reed, beschuldigt hij haar van no snapperen. Zij maakte erover klaar dat dat niet zo was. Wie krijgt naar deze schuiflade geleid worden. En sogar ook krijgt naar den klampe kleider, wo de pas verstoken was. Wen wie als een soort chande, blijft wie dat. Ik weet van andere ouderen, die middel en een nacht opgewakt zijn, met een dringende gevoel voor een van de dingen te beden. Luter worden ze aan, het kind wordt krijgt den moment, wat zij beet hadden, van een furcht wordt het eigenlijk beschützt. Is dat niet wonderbaar, is dat niet wondervol? Dat Heilige Geest ons leidt en helpt ons onze families te beschützen. Heilige Geest helpt ons ook te speren van onze dingen dat aan ons fehlt. Als een van mijn kleinere dochter durch eine teaching van Leert het benemen, vroeg ik Heilige Geest dat hij mij eind wat wil wijzen, wat mij veel te weten van haar. Dat is schwer te erklären. Op een dag bij de arbeid wist ik bloos maar eenmaal wat mijn dochter van mij veel. Mij wordt het klaar. Ik weet tussenram de familie zeer streng geweest, te ernst geweest, wegen beste ding wat ik bij de arbeid had beleefd, en ik speer dat veel dat ik mal met haar lachen wil, niet bloos ernst en streng zijn. Zij weer zo vertrotst, zij proeft mij zo af en trotst mij zo, ween, zij wil dat ernst de eindwo mal breek. Den avond als ik in huis kwam, gruist zij mij wara, met zijn benemen zoals kleinere dingen dan doen. Wann sie nicht schaftig sind. Blijf als haar beleren en streng zijn met haar. Grijp ik haar, wat ze bevluelig en ik chittel daar en wie lacht de bed zei. Van door wieder. Mög ik zeggen, ik wil tuss mij lach en niet bloos ernst en streng zijn. En weet wat? Benemen stelt zich ganz an. Dat ammerkelje benemen hield zich ganz op. Wenn een einfache kleine beet van rood, wat Heilige Geest mij geeft. Wann du für deine Dinge betest, möcht ein von die Dollar tekenen als normaal, während du betest. Wann das passiert, fängt Zeit mit dat Kind zu vertalen. Du hast eine Ursache, warum Heilige Geist uns macht, weiße Menschen in unser Leben zu machen. Gott te legen den Weg, oder vor Taub wohan, oder Taub num Stuhr, ein Leid oder sich aufzuschlüten. Du möchtest vielleicht so was sagen als, ik heb de laatste paar zei aan die dag. Wat jij dan? Heilige Geest, wat die du aan leiden, die niet dingen mama of papa te zijn. Heilige Geest, wat die du aan leiden, een goede dad en een goede mom te zijn. Zie ik vandaag met die dingen. En met dat meen ik, schaf du aan, onzicht te verstaan, van leven. En wanneer dat champ het ding geloven, dan hulp denk, dat die dingen worden niet plus van ram die zijn, ook den geloven krijgen. Du moet moed wel eens wij vingen die geloven met te delen, zodat het een bedieningskracht beëindigt. Stof dat uit, vele goede tjoiken haar eine generatie van leven, wat het dan uitstoft, wen zij door aan je veeld haar, de dingen met te brengen, en de nächste generatie aan. Dat is zo treurig. Door al die wijsheid een verzameling op te bouwen, dan verloor je het wen dat niet rauf naar de nächste generatie gegeven is. Ha die goede weten en die geloofs, een korte tijd wat hij uitstoft, jefst du van die zelfs naar die tjoik en naar die oberschaft op een weg, wat die helpen wordt, die hingen die komen? Holm denk, onze dingen worden niet vanzelfs, Jezus volje, bloos wen wie doen. Dat is sogar möglich, dat eine generatie de ganze nächste generatie verlieren wird kennen. Josua wie een goede leraar, aber op deze steed verspeelt hij.
recht dat 2:10 sagt, dat als Josua seine Generation war gestorben wird, war seine andere Generation ab, wat dem Herrn nicht kannte und seine große Dote nicht mehr erlebt hat. In Vers 12 sagt, sie verleiten den Herrn, Furach Gott, wat uit Ägypten uitgebracht had, en volgde andere jaten nu. Ze vangen aan een oberveldje jaten aan te bidden, en vaarden door met den Herrn zijn oor uit. Josua deed wondervolle dingen voor God in zijn leven, aber in deze wichtige zaak verloor hij. Hij bracht de nächste Generation niet met, en ze verleidde God, om andere jaten te dienen. Wo kon die Generation, die nu God zijn krachtvolste Krieger kwam, so weit war ich gekommen. Wir weiten nicht all die Kleinigkeiten, aber das leicht fertigstellen, dass Josua und seine Lehrer sich auf dem Schiller klappte für ihre große Siege, was sie hatten, während ihre Kinder eine Sache deuten. Ich wundere, als Josua seine Generation dachte, dass die nächste Generation einfach herankommen wird, für selbst. Und da strengte sie sich nicht an, ihre Erfahrung und ihr Zweig, nur ihre Kinder wieder anzuhängen. Und so, dann maken viele christliche Eltern van da denzelfde Fehler. We moeten aan onze Kinder Welten aankomen en ons geloof op zijn weg mitteilen, wat zij verstaan kunnen. We moeten met levende kleren en geveilen mitteilen, wat Jezus voor ons gedaan heeft. We moeten met de nächste Generation Geschichte mitteilen, über wat God in onze Generation gedaan heeft, zoals dat in Psalm 144 sagt. Eine Generation nur de andere wat deine Werke verloren. Die waren von deine gewaltige Werke reden. De nächste Generation geht op de Schulach von de vorige Generation. Doorheen moet we eindelijk moed geven en erwarten dat ze worden greater en beter zijn als we. Vele zogenaamde Christen erwarten al dat ihre Kinder en de Jugendjahre allemaal van Jezus wegvallen worden. Want dat is hoe we oprekenen. Is terug wat we krijgen worden. Wie moet der Heilige seine Lehrung von der Osche Wegfingen onze Kinder ons Glauben, ons Zweig, ons begeistert Leben en onze Vision mitgeben. Das ist onze erste Aufgabe als Eltern. Erwart mehr, je Glaube als Eltern en Lehrerschaft sehr wichtig. Dem Kinder en ein erfolgreiches Leben nennt schicken. Psalm 127 sagt, dat Kinder sind so als Pfeile an einen starken Krieger seine Hand. Dat is so, als wenn wir onze Kinder an einen Flitzboog abtragen en het loslaten in de Welt nemen. Dat is onze Arbeit en reicht op het Ziel. Om de nächste Generation voor grote dingen abtragen, moet we erwarten dat ze worden beter zijn, meer doen en heel lang als we jemals hebben. En te veel joike van daar, zij we bloos grijven hoor, meest bloos oude lied. Joike, die bloos eine Generation erreichen, proben sich daran rüberreden mit sagen, das ist von euch nach sehr schwer, oder das ist diese Generation. Das bloß ist selbstsüchtig. Das ist, wenn sie erwarten sehr wenig von sich selbst und von ihrer Jugend. Aber wenn wir alle haben, unsere Kinder Jesus mit Zweig und mit Ursachen sollen, müssen wir höhere Erwartungen haben, nicht leiden. Und wir müssen ein Ziel am Leben haben. Wenn wir nicht mit unseren Kindern geistlich von der Osch umgehen, dort wo sie sind, wurde sich Christus nicht deine Welt. Aber wenn wir uns anstrengen, an ihre Welt zu kommen, mit Klarheit mitteilen und vertalen und viel von ihnen erwarten, während wir an Reid machen, dort erfallen, wurde sie höher kommen, als wir uns jemals verstehen können.